Ja, zoals jullie zien ben ik al een heel stuk verder. Ik heb de onderkant bijna zowel klaar. Hij komt ongeveer bij mij nu tot en met hier. Dus voor nu vind ik het wel even prima. Ik heb nu twee bollen erin zitten. En jullie zien dat ik iets heel anders, een ander kleurtje heb gepakt in plaats van het groen wat ik had. Want ik kwam erachter dat ik geen twee bollen nodig had, maar 4 tot 6 bollen. Ik had daar niet zo heel goed naar gekeken. Dus ik heb de 400 heb ik aangehouden. Dus dat zijn 168 lossen. En dus ik ben speciaal naar de Zeeman gegaan om dat te halen. Zo ziet het er nou uit. Ik heb hier ongeveer 2 à 3 weken over gedaan nu. Dus ik heb, ja, dit vind ik eigenlijk wel lekker om te haken, moet ik heel eerlijk zeggen. Ik ga ook verder als ik klaar ben met de bovenkant. Want ik denk dat als ik aan de onderkant verder ga, dan hou ik niet genoeg over. Dus ik ga eerst nu de bovenkant doen. En als ik daar nog wol van over heb, dan kan ik altijd nog de onderkant doen. Maar voor nu vind ik het wel even prima zo. Ik kan wel even een soort van laten zien hoe het dan ligt. Nou, hij zit natuurlijk zo onder de borst, hier. Nou, dan komt hij dus zo eroverheen. Nou, ik vind het op zich, ja, en staand is natuurlijk ook weer anders. Maar dan komt hij zo, nou, dat vind ik op zich wel prima. En ik ga dus nu de linker voorpand haken. En dan moet ik heel even kijken. Dus we gaan 42 stokjes tellen. Ik heb de mankeerder er even bij gepakt, want die hebben we wel nodig. En dan ga ik hier aan beide kanten 42 lossen tellen. Want dat gaan we apart van elkaar haken. Want dat is de voorpand. Die gaan we uiteindelijk later gaan we die vastmaken aan de achterkant. Maar ik dacht bij mezelf, laat ik nou eerst maar de twee voorpanden doen. Dat is even wat makkelijker dan de achterpanden. En deze haak ik zo. Dus dit is nu de onderkant. En dan gaan we zo boven naar de voorkant. Sorry. Maar goed, dat is dus nu een beetje het ideetje. Ik heb trouwens dus deze, de Royal. Ja, een beetje de be zacht roze peachy kleur. Ik weet niet zo goed hoe ik het moet uitleggen. Maar ik vind het op zich wel een leuk kleurtje. Dus nu wilde ik dan de achterpand. Dat is hier dan, de stukjes die zie je ook. Ik heb alleen een foutje gemaakt, kwam ik achter. Je ziet het nu niet meer, want ik heb hem zo dus gehaakt. En dat ging niet helemaal goed. Maar zoals je ziet, ja, ik zie het wel. Hier ben ik begonnen. En het lukte me uiteindelijk niet helemaal wat ik wilde. Dus ik ben gewoon zo gaan haken met de toermee. En dat zie je dus nu helemaal niet meer. Dit zie je dus wel. Dus wat ik uiteindelijk heb gedaan, is ik draai hem weer even om. Dit gaat even makkelijk dan naar mijn bureau. Want ja, dan zit ik heet het klungelen met de hoogtes. Maar ik heb gewoon iedere keer het begin uiteindelijk hier gepakt. Dus hier ben ik begonnen met 3 stokjes en zo ging dat verder. Nou, hier ben ik ook weer begonnen. En ja, dat is eigenlijk iedere keer hetzelfde. Waardoor je er nou eigenlijk bijna niks meer van ziet. Dus ik heb het patroon niet helemaal aangehouden. Omdat ik dit gewoon mooi vind. Want ja, dit zie je. En dit niet meer. Even kijken. Ja, hier zit het. Nee, hier. Ik weet dan niet meer. Zo goed zie ik het al niet meer. Dus vandaar. Maar goed, dit wordt dus de achterkant. Dus daar moet ik even op gaan letten. Ik ga hem in het midden doen. Zo. Want dat moet natuurlijk de achterstuk worden. Daar zie je ook het lusje. En nu ga ik 42 stokjes tellen aan beide kanten. Ik probeer hem zo goed mogelijk in het midden te houden op dit moment. Want ja, dat gaat natuurlijk ook wel op. Ik denk dat ik vanuit dit stukje ga tellen. Want dan zit ik ongeveer even recht, heb ik het idee. Dus ik ga je even tellen en dan kom ik zo terug. En dan ja, ga ik wel kijken hoe we verder gaan. Oké, ik heb dus hier in het midden, waar deze net zat, zo heb ik hem vastgezet. En ik heb 42 geteld. Dus ik kom hier uit en hier uit. Volgens mij moet dat wel kloppen. En nu is het eigenlijk een beetje het makkelijkste gedeelte, of althans, denk ik. We gaan dus deze pand haken los en deze pand. Dus dan heb je twee flappen die dadelijk los gaan hangen. En dat moet op een hoogte van haak de tweede tot vijfde rij zo vaak. Nee. Even kijken hoor. 36, 3 losse stokjes. Dus laten we stokjes over. 7 tot 8 patronen.
Linker voorpand, even kijken hoor. 30 centimeter moet hij dan zijn. Dus ja, dat is aardig wat. Dus 30 centimeter gaan we nu haken. Nou, en ik ga. Eigenlijk maakt het niet zo heel veel uit aan welke kant je begint. Ik moet hem trouwens wel even omdraaien. Dus lukt het natuurlijk niet. Maar ik ga niks aanpassen aan het patroon. Dat, dat gaat weer fout. Ik ga nu de rechter voorpand haken. Want dit is de linker. En dit is de rechter. Dus deze ga ik haken. En wat ik dus al gezien had, is. We gaan nu haakschema 2 aanhouden. Dus dat wil zeggen is dat je met 5 stok of 5 lossen begint. En dan sla je 2 stokjes over. En in het derde stokje ga je weer 3 stokjes haken. Dan 2. En dan weer normaal. En als je dan die hele rij gedaan hebt, stop je dus ook weer met 3 van die dingen. En dan vervolgens ga je weer de tweede rij beginnen. Dat is weer met 3 stokjes. En dan ga je zo verder. En dan de volgende rij. Dus nu is het niet meer dat we deze hebben. Want dit was haakschema 1. Daarin kon je dus helemaal rondom gaan. Wat er hier dus ook staat. En dat heb ik dus ook helemaal rondom. Maar hier moeten we dus natuurlijk de voorpanden gaan haken. Dit stuk. Dus dan moet je hem een gedeelte zo laten. Dus ik ben benieuwd. Ik ga in ieder geval een stukje haken. En dan hoop ik dat het goed komt. Tenminste, ik hoop het. Want ik vind het er nu nog een beetje raar uitzien. Maar alle dingen zien er altijd wel een beetje raar uit in het begin. Maar dat is op zich niet erg. En het gaat natuurlijk in de rondingen. Je bent natuurlijk niet plat. Dus op zich moet het kloppen. Dus ik ga nu even een paar toertjes haken. Om te proberen om te kijken of het lukt. En je moet natuurlijk wel tot aan het stokje haken. Heb ik nou de eerste rij gehaakt, dan haal ik het dingetje weg. Maar ga je nu aan de linkerkant haken, dan haak je precies op hetzelfde stipje. Dus hier heb je uiteindelijk 2 stokjes die zo leiden. Volgens mij. Ik zal ze daar nog even kijken. Maar goed, ik ga in ieder geval hiermee beginnen. En dan zien jullie zo hoe ver ik ben gekomen. De eerste rij gehaakt. En nu ga ik verder. En het linkje van het boekje staat in de beschrijving, want ik vertel natuurlijk niet alles. Wel zoveel mogelijk, maar niet alles. Dus ik ga nu verder. Dit is het eerste beginnetje. Ik heb hier gehaakt en ben hier geëindigd. En ik ga zo naar boven totdat ik een aantal centimeters heb. En dan hebben we dit pand ook alweer klaar. Dus het zal weer een tijdje verder zijn als dit pand klaar is. De rest kan je zelf gaan lezen hoe je dat verder kan gaan doen. Dus ik zou zeggen, haak ze. En als ik klaar ben, dan kom ik terug en dan gaan we het andere pand doen. En dan, ja, hebben we ook alweer een stukje klaar. Dus dan kunnen we naar het volgende stukje. Dus ik zou zeggen, haak ze. Oké, lieve mensen. Oh, ik zie nog net dat gordijn niet mee wil werken. Ik heb alles even donker gemaakt, zodat ik het beter kan zien. Ik heb een lineaal hoogte gewerkt. Dit is het. En dan staat hij 30 centimeter voor de middelste groep. Even kijken hoor. 28, 30 en 22. Nou, ik moest dan 30 hebben, want ik heb 168 lossen gehaakt. En nu ben ik klaar met het linkerpand. Dit heb ik binnen 2 dagen gedaan. Het is natuurlijk wel een stuk makkelijker dan de onderkant. Maar het gaat eigenlijk best goed zo. Ik ben vrij trots. Ik ga nu de andere kant haken. Dus ik ga deze daar afhechten. Dit was het linkerpand. Nee, dit was het rechterpand. En dan ga ik door naar de linkerpand. En dan ga ik precies hetzelfde doen. Dus, en ik kwam er wel achter dat ik dus nu haakschema 1 nodig heb in plaats van 2. Dus dat is een beetje een verschil. Maar ik ben heel ver gekomen en deze is nu klaar. Dus ik ga nu de andere kant doen. En als ik klaar ben, kom ik terug. Nu zie je er waarschijnlijk nog niet zoveel van. Ik zal hem nog even beter laten zien. Ik heb hem neergelegd en zoals je ziet is het nou zo. Dus het is echt precies volgens schema. Deze is een klein beetje de hoek omgegaan. Maar ja, dat is natuurlijk met de okselgedeelte. Dus ik ga nu deze kant doen en dan hebben we één deel weer gedaan. Dus ik ben echt heel blij. Ja, mijn konijn heeft net een bad gehad. Die heeft het zo warm. Dus die zit nou de hele tijd onder te gooien, zeg maar. Maar goed, ja, ik ben heel tevreden hierover. Het ziet er heel groot uit. Maar als je het aan hebt, dan gaat het wel goed, denk ik. Dus ik ga nu de andere pand haken. Precies op dezelfde manier als die.
Dus ik ben weer even bezig. Maar het ziet er goed uit zo. Ik ben erg blij zo. Ja, leuk. Nou, de linkerkant is ook klaar. En hier zit een stukje overlap. Dat is voor de oksel natuurlijk. En het ziet er wel goed uit. Het is precies iets langer dan 23 centimeter. Ik zal heel even de liniaal erbij pakken. Ik heb hem ongeveer op een lineale hoogte gedaan, omdat ik best wel grote poepjes heb. dacht ik maak ze iets groter. En ik heb ze eigenlijk nog niet gepast, maar dit is wat die aanraden. Ik moet natuurlijk strak onder de borst zitten. En ik ben nu aan mijn derde bol. Dus ik ga nu de achterkant doen. En ik hou nog een stuk over, dus ik kan dan de achter of de onderkant nog een stuk langer maken. Maar dit ziet er wel goed uit. Dus ik ga nu de achterkant haken. Ik zal hem even omdraaien. Hoppa. Zo ziet het dus nu aan de achterkant eruit. Het is op zich best wel mooi, want als dit dus een lijntje was, dan had je dus open. Maar aan de andere kant, ja, weet je, ik vind het wel prima zo. En we gaan weer verder haken. Dus, bijna klaar. Ik heb hier nu ongeveer 4 weken over gedaan. Maar het is een heel makkelijk patroon. Het is een soort hartjespatroon. Want hier heb je punt. En dan loopt hij zeg maar zo door. Ik vond het wel echt een super gaaf patroon. Dus, ik ga nu weer haken. En dus gaan we verder. Nou, lieve mensen. Ik ben op dit moment zover. Ik ben nu een paar dagen verder. En ik heb nu 14 rijen gehad. En we moeten nu 17 rijen gaan haken. Het zijn er precies 14. Dus ik ga er 17 nog van maken. En als de 17 klaar zijn, dan kom ik terug. En dan gaan we weer verder. Maar zo ziet het er nou uit. Dit zijn de twee voorpanden. En dit is de achterpand. Sorry, ik ben echt net wakker. Dus ik moet even wakker worden. Maar dit ziet er toch wel heel super goed uit. Zo. Dus 17 rijen en dan gaan we weer verder. Dan gaan we hem in twee splitsen. Als we 17 hebben gehad. En dat is. Even kijken hoor. Dan moeten we het rugpand weer splitsen in 42 vaste. Dus aan deze kant 42 en aan deze kant 42. Want dan gaan we nog een kleine spleet creëren voor de nek. En dan gaan we weer zo werken. Dan kunnen we vastnaaien en zijn we klaar. Dus dat gaan we nu doen. Ik ga eerst de 17 dingen haken. En dan gaan we daarna weer verder. Oké, gehaakt. 17. En het midden verdelen. En dan weer verder. Verdeeld. Dit is het midden. En er stond 72, maar dat is nu dus niet helemaal. Dus ik heb hem gewoon zo dubbel gevouwen. En dan het midden gepakt, zo ongeveer. Dus ik kwam hier uit. Nou, je kan kloppen, want hier zit ik ook in het midden. Deze ga ik nu haken. Als ik klaar ben, kom ik terug. Het is hetzelfde als dit, alleen dan halverwege natuurlijk. En dit moeten we haken net zover als hier. En volgens mij waren dit 19 randen. Nee, even kijken. 10, 20, 29 randen waren dit in totaal. Dus dan ga ik hier ook 29 randen van maken. En dan ben ik klaar. En dan ga ik daarna met het volgende pand. Dus ja, bijna klaar. Nou, lieve mensen, ik ben klaar. Ik heb hier nog een stukje over. Die gaan we zo gebruiken voor de onderkant, als dat nog eventueel nodig is. We gaan deze nu maar aan elkaar maken. En ik zit echt zo van, het klopt echt niet. Dus ik heb iets fout gedaan. Hier in het begin al. Maar hey, lossen dat wel weer op. Ik maak er gewoon twee aan elkaar of zo. Dus ja. Ik ga deze nu aan elkaar maken. Hoe, dat weet ik niet. Ik denk gewoon met naald en draad. Of ik kan met vaste doen. Wat is handig? Zal ik het met vaste doen of zal ik het met naald en draad doen? Ja, in het ding stond dat je het gelijk moest meehaken met deze. Maar sorry hoor, hoe wil je dat in vredesnaam doen? Misschien dat jullie daar een tip voor hebben of een filmpje of zo. Zou ik graag willen weten. Ik ga deze nu aan elkaar maar naaien. En ja, dan kom ik zo terug als hij klaar is en dan trek ik hem aan. Ik ben heel benieuwd. Dus
Hier zie je die split nu. Dus in principe klopt het wel, want hier zit ook die split. Dus ik ben benieuwd. Let's go! Afmaken die handel. Zo, dat was een verre kreet. Hij is af! Hij is af, hij is af, hij is af. Ik ben zo blij. Het heeft me een maand gekost om te maken. En dan haak ik wel vrij snel, zeggen mensen. Ik vind het zelf wel niet, maar hey, wie ben ik dan? Maar hij is klaar. Er zit hier nog één touwtje. Ik heb net een beetje alles afgeknipt. Nou, dit is natuurlijk voor het borstgedeelte. Hier hebben we de nek. Ik ben eigenlijk een beetje bang om hem aan te trekken. Kennen jullie dat dan ook? Dat als je iets klaar hebt, dat je het aan wil trekken. Maar dan ben je enorm bang dat het niet past. En ik ben op dit moment ben ik best wel veel aan het afvallen. Dus ik hoop echt dat hij past. We gaan het zien in 3, 2, 1. En hij is aan. Jezus. Hij is echt fantastisch. Ik ben heel blij mee. Echt heel blij mee. Het is voor de nazomerdagen. Ik hou hem gewoon nu lekker aan. Het is wel nog een beetje warm, heel eerlijk gezegd. Maar oh my god, hij past. Hij zit wel echt nog een beetje breed. Maar dat is op zich niet erg, want ik heb nu op dit moment nog best wel een buikje, zeg maar. Maar hij is zo gaaf. Ik ga straks een foto naar mijn moeder sturen. En ik hoop dat alles goed komt. Mijn konijn zit daar. Hihi. Maar jongens, zo ziet hij dus nu uit. Wauw. Oh, ik ben heel erg tevreden hierover. Hij zit wel echt te los voor mijn doende. Maar op zich is het ook niet zo heel erg. Want hij gaat ook nog de was in, dus dan krimpt hij waarschijnlijk ook nog een klein stukje. Maar jongens, wat ben ik blij. Oké, okay, klein shot. De halsgedeelte sluit netjes af hier. Dus dat hebben we net natuurlijk gemaakt. Of in ieder geval in het einde. En dan hebben we hier dus een dikke strook. Hier ga ik trouwens nog wel een soort van band omheen maken. Zodat hier een mooie dikke strik komt. Of aan de zijkant. Ik weet nog niet helemaal. En dit is maatje 44, 46. Dus onthoud, neem hem groter dan liever kleiner. Want als hij dan al in de was zit, dan is hij prima. En dan dit gedeelte nog. Ik vind hem eigenlijk best wel prima op deze lengte. Dus 4 bollen. Perfect. Ik kan hem nog langer maken. Want eigenlijk hoort het ook een tuniekje te zijn. Maar hij is heel erg gaaf. Wauw. Wauw, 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 wauw. Wow. Dus. En hoe, ik weet, volgens mij heb ik hier bij, ja, hier heb ik nog best wel veel ingestoken. Maar ik ben er mega blij mee. Echt heel blij. En dan zit hij hier op de schouders. We hebben hem dan natuurlijk genaaid. Dus dat zie je wel een beetje. Maar hey, zelfgemaakt, dat kun je nooit alles perfect hebben. Nou, ik hoop dat jullie deze serie leuk vonden. En er komt nog een serie aan, want ik wil nog iets gaan maken vanuit dit boekje. Dus linkje staat in de beschrijving, hieronder. En ik zie jullie in de volgende video. Doei allemaal!